Peersvolte buurt. Nou heb ik altijd geleerd dat als ze niet al te slum is, dat ze zeggen van de bent zo stom als het achtereind van een, of was het een verken? Nee, dat was een verken. De Peersvolte buurt heet u van harte welkom. En nou is hij ook nog een buurtfeest. Eens kijken of er eens toe is. Het is wel leuk hè, als er een buurtfeest is en we zien bij de familie Zaad. Dat verzint ze niet. Goedemiddag. Goedemiddag. Bent u een Peersvolt? Sinds kort. Sinds kort. Sinds kort. Kent u het programma toevallig onderweg van L1? De Limburgse omroep? Ja, die ken ik. Tenminste. Die omroep kent u? Ik ken een omroep kent u. Maar het programma onderweg kent u niet? Nee. Zal ik even uitleggen? Ja, graag. Onderweg is een programma waarbij wij door de hele provincie rijden. En als we ergens iets zien waarvan we denken van daar zou wel eens een interessant verhaal aan vast kunnen zitten. Dan proberen we met mensen in gesprek te komen. En ik vroeg me eigenlijk af, waarom noemen de mensen in deze buurt zichzelf achtereind van een paard? Klinkt niet heel complimenteus namelijk. Nee, nou goed, daar zijn we ook pas over geïnformeerd. We zijn hier in eind augustus komen wonen. We komen uit Voorburg, bij Den Haag. We zijn verhuisd. Nou, welkom. Dank u wel. En ja, we kwamen hier dus na de verhuizing wonen. En toen werden we dus door de buurt eigenlijk verwelkomd. Het is een verwelkomstbord. En ze noemen het achterwerk van het paard, hè, in het Nederlands. Omdat al de straatnamen gebaseerd zijn erop. De Landauer is natuurlijk uiteraard een koets. Ah, dit is de paardenbuurt. Ja. Welke straat is dit dan? Dit is de Landauer. Ah! Dus je hebt ook de Sjees, je hebt nog meer van die namen. Dus daarom is dit eigenlijk de paardenbuurt. Was dat niet een soort van koets? Een Landauer? Ja, het is een koets waar men met de 4 gezichten naar elkaar toe zitten. Kijk, weer wat geleerd. En er is een buurtfeest. Ja, dat komt aanstaande zaterdagmiddag. Ja. Daar gaat u naartoe? Uiteraard, want we kennis maken met de mensen. We hebben uiteraard al wat kennis gemaakt met de mensen. Dus we wonen natuurlijk pas kort hier. Maar ja, het is natuurlijk heel leuk. We waren verrast door dit gebaar hier, hè, van het welkom heten. Ja, leuk. Dus warm welkom. Ja, dat vonden we zeker. Heeft iemand al... U bent meneer Zaad. Ja. Heeft iemand u al verteld wat het woord zaad in het Limburgs betekent? Nee, ik ben wel benieuwd. Dat betekent eigenlijk dat je zo blauw als een tientje bent. Beneveld? Ja, ik begrijp wat je bedoelt. Maar ja, is dat met schrijven dat met een T dan? Ja. Ja? Ja. Ah. Dus als je hartstikke zaad bent, dan waggle je vanaf het feest, het buurtfeest, weer naar de Landauer en dan ben je thuis, hopelijk. Oké, nou ja, wie weet. Is het heel gezellig? Ja, waar is het te doen, het feest? En dat wordt hier in het speeltuintje ook wel gehouden. Zetten ze daar een tent neer? Ja, daar komt een barbecue bij. En het is voor ons een mooie gelegenheid om de buurt te leren kennen met de mensen. Dat zonder meer. Dat vindt u wel belangrijk? Ja. Zonder meer. Ja, we waren natuurlijk uit verrast al door de manier waarop. Maar ja, het is natuurlijk wel belangrijk om... het is natuurlijk uiteraard een stille gemeente. Hè, want we komen zelf uit de Randstad en dat hebben we bewust voor gezocht. Naar de stilte. Dus, en dan is het toch wel leuk om toch nieuwe kennissen te maken natuurlijk. Want, vind ik interessant dat u dat zegt. Want op zoek naar de stilte... We maken het met dit programma de laatste tijd, de laatste paar jaar... vaker mee dat we mensen uit de Randstad tegenkomen... die bewust op zoek zijn naar rust. Ja, nou kijk, ik ben getogen Voorburger, geboren Voorburger. En altijd in de Randstad gewoond. En een druk werk gehad. En na mijn pensioneren gedacht, we willen toch even de rust opzoeken. Het is natuurlijk wel een grote stap. Hè? Je laat toch wel veel van je familieleden dus in het westen achter. Maar ja, wat is tegenwoordig nog de afstand? Hè? Dat valt even reuze mee. En we kunnen logés hebben, dat is ook belangrijk. Dus we zijn echt al gekeken voor de rust. Zijn er kinderen, kleinkinderen? Kinderen, een zoon en een kleinkind, ja. Dus die komen dan met de trein of met de auto.
En wat vinden die van Amerika? Ja, groter dan verwacht. Ze zijn hier uiteraard al geweest. We hebben een wandelingetje gemaakt door Amerika en mijn zoon zei, ja, het is toch wat groter dan verwacht. Dat hij had verwacht. Hij had een nog kleiner dorpwijk verwacht. Maar ja, wij kwamen dus op Amerika eigenlijk door kennissen die hier een huis gekocht hebben in Zevenum. Dus ook uit het westen kwamen. Dus eigenlijk toch nog iets bekends in de buurt. En dan toch Amerika. Zevenum is wat nou, groter. we hebben ook in Horst gekeken naar woningen, maar we waren gelijk gecharmeerd van deze woning. Precies alle vakjes die we dus wilden aantikken. Wat was belangrijk voor u? Een semi-bungalow, dus ja? toch wel vrijstaand. Tenminste, het is niet echt, ja, het is door een poort gescheiden. Maar ook een semi-bungalow, dat je dus ook, dus, ja, omdat je dus verder weg gaat wonen, dat je logees kan hebben. Want als je naar een bungalowtje gaat, dan heb je dus toch wel ruimtetekort. En we wilden dus gelijkvloers wonen. Kijk, als je dus in de Randstad gelijkvloers wil wonen, dan heb je eigenlijk weinig opties. Dat zijn dus een flat of een appartement. Maar een bungalowtje is daar niet te betalen. Nee. Dus dan is dit weer wel betaalbaar. Ja. En want toch als je zoveel jaren in een huisdienstwoning gewoond hebt en gewend bent zo je tuin niet te lopen, om dan in een flat te gaan wonen of een appartement, ja, dat is te veel gemis. Wat heeft u gedaan in uw werkende leven? Ik heb heel mijn leven in de grafische industrie gewerkt. Ah? Ja, ja. Maar ook een beetje wel de kunstzinnige richting? Nee. Ik was eigenlijk begonnen als boekdrukker toen die tijd nog. Maar ik ben verder is mijn loopbaan ontwikkeld en ik heb vanaf jaren 90 alleen maar internationaal gewerkt. En dus ook de boekdrukkunst nog? Ja, helemaal nog. Ben je dan ook automatisch een lezer? Niet echt. Nee? Nee, niet echt. Nee, niet echt. Nee. Maar ik zeg ook de laatste, vanaf de jaren 90 alleen maar internationaal gewerkt over heel de wereld. Dus veel reizen. Dus dan kwam dus de rust wel na de pensionering wel. Ja. Zijn dat dan van die typische reizen waar je in op zich hele mooie bestemmingen terechtkomt, maar door drukke werkzaamheden eigenlijk weinig van ziet? Ja. Alleen als je weekend overblijft, dan heb je de weekendtijd om dingen te bekijken, maar dan ben je maar alleen. Hè? Het is, dus je kunt het niet eens delen? Niet delen, nee. Maar het is een hele interessante tijd geweest. Maar ook nu de welverdiende rust. Ja. Wat is de mooiste plek waar u geweest bent tijdens uw... Ik ben in heel de wereld geweest, vooral Japan vond ik heel erg mooi. Van andere continenten zoals Amerika, Zuid-Amerika vind ik Chili heel erg mooi. Heel smal en heel lang? Heel lang, heel maar smal. Waarom Chili? Ik weet het niet. Het is natuurlijk uiteraard de mensen. Het is, ik vind van Zuid-Amerika het meest ontwikkelde land eigenlijk, vind ik persoonlijk. En je hebt er alles. Want het is natuurlijk, wat je zegt, een heel lang land. Hè? Ja. Dus je hebt bergen, je zit tegen de Andes aan. Je gaat naar beneden toe, je komt echt in... Richting Patagonië. Ja. Dus, maar goed, ik zeg ook, er zijn ook heel veel mooie landen in de wereld. Maar, ja. Was het dan na uw pensionering geen zwart gat? Of heeft u genoeg hobby's en bezigheden? Nou, ik heb wel hobby's, dat wel. Maar het is natuurlijk zo dat je direct eerste gemis wat je hebt, het reizen niet. Want het reizen was zeker de laatste jaren zeer vermoeiend. En de pandemie kwam eraan, dus dan werd reizen helemaal beperkt. Ja. Maar ja, wat je het meestal, bedenk wat iedereen die met pensioen gaat, directe contact met collega's, klanten. Dat ga je wel even missen. Ja. Maar je gaat een ander leven leiden. Wat doet u graag in al die vrije tijd? Ik heb een hobby voor het restaureren van, klassieke brommers. Nee! Ja. Vandaar ook een woning gezocht met een garage. Toch geen poegjes, hè? Ja. Want Den Haag is de stad van de poegjes, hè? Ja, uiteraard. De nozems. Ja. Heeft u vroeger ook op zo'n... Ik heb ook op de poeg gereden en ook op de Honda's, die eerste 4 taxi naar Europa kwamen. Ja. Dus ik heb er een aantal, alleen ze staan nog niet hier, want ik moet mijn garage... Oh, u heeft er meerdere? Ja. Want ik heb mijn garage, moet ik nog eind van de maand eind oktober ga ik die verhuizen hier naartoe. Voor het eerst zelf maar even verhuizen en dan als alles op de rit is, dan pas de garage verhuizen. Heeft u er eentje met een hoogstuur? Ja, heel hoogstuur. Een haagstuur noemen ze dat. Heeft u ook ooit de koude klauwenrit gedaan? Nee, omdat
Ja, dat kwam niet altijd zo uit, maar we weten het wel. Ja, want die begon volgens mij bij het Koerhuis. Ja. Maar dat, op een gegeven moment gingen ze daar moeilijk over naar de doen. binnenstad. Maar Want als ze allemaal starten, dan was dat één blauwe... ja, nee, maar Den Haag is natuurlijk uiteraard, heeft zijn milieuwetten aangescherpt. En Ja. er mag geen tweetak meer rijden in Den Haag. Dus dan alleen voor de klassiekers is dan een vergunningregeling. Oh, maar u... Hallo? Goeiedag. Hoi hoi. Rijdt u ook brommer? Niet meer. Nou, nee, vroeger. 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 Maar dat wordt straks, als de brommertjes hier zijn, Toeren. wordt dat paradijselijk toeren voor u. Ja, maar dat is ook... Kijk, Door de peel hier. Ja, kijk, want in de Randstad is het vrij druk. En in sommige gemeentes als Den Haag mag je al niet meer. Alleen met de vergunning, die had ik dan wel. Maar dan ben je beperkt. En toch ook, ja, de fietspaden zijn erg druk. En als je hier langs de provinciale wegen rijdt, dat is... Precies, kun je met je ogen dicht rijden bij wijze van spreken. Mag ik u allebei een heel fijn buurtfeest toewensen? Ja. Veel plezier bij het integreren in de buurt. Ja. En zoals we hier zeggen, niet te laat en niet te zaad.